Wieger Jellema, Tjesse Brunsma en Ietse Nijboer, leerlingen van de VMBO-vakscholen van het Dockinga College, binnen de winnaars van het NK Metseljen. Er kunnen alleen maar winnaars zijn als het publiek is en ook als er mensen die niet gewonnen hebben. Zo werkt het natuurlijk ook. En hier staan gewoon 3 winnaars voor me. Nou ja, dit zoals je dan denkt dat ik mezelf er wel maar red. Dus ik ben er wel blij mee. En doe? Ja, ik wel. Blij maar, ja. Ja, ik ben er ook wel blij mee. Voor hun deelname hadden jongens een heel bouwwerk maken. Ja, het is een mooi opmetselen en tegelwandje maken. Vooral wat schetsen en ja, en uiteindelijk De Delsen. ja. Vanwege corona kon de landelijke finale net teruggaan. Daarom is er een film- en fotowedstrijd organiseren. Nou, we gingen gewoon wat foto's maken en filmpjes en achter de poort plakt. En dat niet. De jongens kregen de prijs Utrecht terug Ewald van Hal, directeur van de Koninklijke Nederlandse Bouwkeramiek. Ondanks alle aandacht bleven de heren nuchter. Dat is vast toch altijd wel wat beters wijzen, maar we gaan wel om, dus ik vind het best kan.